Een veelgebruikte effect is het omzetten van je foto naar zwart-wit, terwijl je toch één object in de foto in de originele kleur of kleuren houdt. De snelste manier om dat in Elements te doen laat ik je hier zien. Allereerst zul je ervoor moeten zorgen dat je je object selecteert, en dat heb ik hier al voor gedaan. Je ziet dat het huisje is geselecteerd. In dit geval een hele eenvoudige selectie met het snel selectiegereedschap. Vervolgens wil ik voor de zwart-wit omzetting ervoor kiezen om onze snelle zwart-wit omzetting te gebruiken. En daarvoor klik ik eventjes op het vierkantje van de achtergrondkleur om ervoor te zorgen dat die achtergrondkleur niet meer fel wit is. Ik zal je straks laten zien waarom ik dat doe. Ik kies hier een grijs tint waarbij de waarden vrij donker staan, namelijk voor R, G en B224. Klik nu op OK. Mijn achtergrondkleur is nu niet meer wit, maar heeft een lichte grijs tint gekregen omdat nu het huisje is geselecteerd, zal ik de selectie echter eerst om moeten keren. Ik doe dat via het menu Selecteren en ik kies hiervoor Inverse Selectie omkeren. Nu ga ik naar het palet lagen, klik op het tweede pictogrammetje van de linkerkant, waardoor ik een aanpassingslaag toe kan voegen. En hier kies ik voor Gradient Map, oftewel Verloop toewijzen. En ik ben al klaar. Alles is omgezet naar zwart-wit op een nette manier. Mijn huisje is nog in de originele kleuren. Als je nu wilt zien wat het effect is geweest van het toewijzen van die grijs tint, dan klik je één keer in het grote brede balkje hierboven. En je ziet hier dat gekozen is voor voorgrond naar achtergrond. Dat is ook de eerste in het hele rijtje die je ziet staan. Kies ik nu voor de derde, dan kies ik zwart naar wit. En dan zie je dus het effect wat we hadden gehad als ik puur wit als achtergrondkleur had gekozen. Als je dit mooier vindt, kun je dat natuurlijk alsnog kiezen. Maar ik vind het mooier om die witte tinten net een klein beetje te dimmen. Ik klik nu op oké OK en mijn bewerking is klaar. De allersimpelste manier om een foto om te zetten naar zwart-wit, waarbij je één object in de originele kleuren houdt.